Mat in waar goed a trine. Mat in waar grij. Je haak het regine van ju. Haak hem rio praans a garag ma har het chirum. A girl ac me ganiel rock mo. A voor ac me flurichen agus lúsen aanesach. Ishe gom, kemer a vis een cheetje kolach en ju. Jecht me rish in a radio. Bi greenach agus gleef la, fatten la mar a vash in een doel. Hou glei oste noch, bi fluk agus voer mar a kukin choch. Wel, ha mi an dokus gun bi cheetje gulior haun, ersen a hulle rutte jenev. Gulli mi ersen op het teuv moei, fatsa ha green haun. Katjen do raak mi na hinjelen. A wel kuinjak het varen do kliak meert en turus moeierig. Nacht o hum meert aansen shetta. Stoke gundo hoer mischen na hinjelen aansen shetta. Havi mische gan chriegig riev. Vait aanse garage en shaken shohai. Tang vor grij. Har kuinjak meritje. En oprio aan sigarig voor kolorum en tursho. Han oprig. Levi miljaurik en aan zijn shome suie. Ai uwe sa kostela shin. Agus havi fuam vor aan itcher.